Ha, die vast, want du wist straks net was juist, want het is om eens wat tijd voor. Check! Check, shot en ontdek! Ik ga de hele week oefenen op deze trickie. Dus het maat slagje. Haha! Mijn eigen kaart doen ze in 1 seconde. Knap, hè? In Check wordt Joert van alles bouwd. Een oud huis, een grote squallen. En daar hebben we een soort geld voor nodig. En dat kost dus een bult om maar centen. Maar daarvoor hebben wij Joop Magic. Hij tovert er €1 naar de oren. Genoeg het wan dus. Waar wachten we nog op? Kom er maar in met een nice. In Ljouwert is het alroende weekend het nieuwe Ceylan openen. Er wienen alle keer optredens en orenfeestelijkheden. Het Ceylan is een groot plein midden in Ljouwert. Het nieuwe Friesk Museum staat nu aan het plein. Verder is er een parkeergarage komen en alle winkels. Er is jaren werken aan het nieuwe Ceylan. Malkoor had het wel €120 miljoen kosten. Vorige week rond er een wilde fox op jachthaven Lunegot bij Dokkumer naar Zielen. Gewoon tussen de havengasten en de boten terug zocht hij wat te eten. En mijn succes, want de jongens daarvoor weer er een barbecuefeestje west en de restjes weer hem goed genoeg. De fox liet er net verjaaien. De havenmaster maakt hem wel wat zorgen. Bijt zo'n vos, is zo'n vos ziek? Je weet het niet. Dus op dat moment ga je zorgen maken. Het feit dat hij dan zo hier rondloopt is al vreemd. Want 's nachts lopen ze hier rond. Maar overdag, je ziet ze eigenlijk bijna nooit. Het is heel bijzonder dat een fox zo dicht in de buurt van mensen komt. Oorzaak kan wezen dat er te volle foxen in de Lauwersmarkengebied binnen en er te meer fretten voor de beestjes is. De kans dat de fox weerom komt, is daarom ook groot. Vliene weken ging je alweer een Friesk bouwbedrijf failliet. Een bedrijf kan het faillissement onvregen als het de schulden net meer aanlassen kan en het de rekkers net meer betalen kan. Bij bouwbedrijf Tadema uit Ljouwert wie dit zo. 60 mensen raakt je haar werk kwijt. Bouwbedrijven krijgen geen opdrachten meer om nieuwe huizen te bouwen omdat de mensen daar geen geld voor hebben. En als er geen werk is, wordt er niet het verzinnen. Jeder dit hier gaan al oren grote bouwbedrijven failliet. En ook een soort lietsere bouwbedrijven kunnen net meer bestaan. Dit komt al een keer door de economische crisis. Ja jongens, de economie is in crisis. De mensen hebben er steeds minder geld om uit te gaan. En ook gaat de BTW echt nog omheen. Van 19% naar 21%. Tja, het is geen belangrijk te wezen. Maar wie stoot wat het in houdt? BTW is de belasting die wij betalen op alles dat wij in de winkel kopen. Of het nou een pot pindakaas is of een mobiele telefoon. In de prijs die wij betalen zit altijd een patje dat net voor de winkelier is, maar voor het Rijk, het loon, de regering. Het Rijk broekt dit geld om bigelijks dieken te lezen of squallen te bouwen. Maar ook om het leen van die master of juf te betalen of van de verpleging in het ziekenhuis. Op sommige producten is dit patje BTW 6%. Dit binnen producten die het Rijk belangrijk vindt voor u, zoals eten en drinken, maar ook een bioscoopkaartje. 6% van de prijs van de pot pindakaas gaat dus naar het Rijk. Als een pot €2,75 kost, is dit 16 cent. Op de meer luxe artikelen, zoals een horloge en een mobiele telefoon, weer de BTW 9% en is dit zo'n 1 oktober 21%. 2% meer dus. Dat smiet het Rijk, Nederland dus, een protte geld op. En dat mat ik, want het Rijk had een grut te kwad. De regering had jarenlang te volle geld te doen. Troch de belasting te verhegen, kunnen ze dit te kwad nou aanvullen. Dus van alles wat door keerpust, gaat dus 21% naar de oorlog. Zo liet het wel weten. Nee. Die is me hier horen dingen aan de gang. Ha, Liet! Wat nou? Zit je een voetbalveld, maatje? Hallo daar, Reinoud. Nee, ik zal een huis bouwen. Hè? Je zit misschien net Ljouwen, maar dit is bouwmateriaal voor huizen. Van meer dan 1000 ierling. In die tijd wie er nog jesse dieken, maar terpen. En toen ze bouwden ze huizen van sjedden, plakken gas.
Hoe wist u dat? Nou, get het? Ik ben hier op een plak. Dit is een sjedderhoes, want zij hiet dat heel precies nijbouwen. Ik ben hier namelijk in Vurgum, in het noorden van een provincie. En dat nijbouwen van zo'n hoes, dat doen ze niet samen voor de lol. Dat is een heel serieus archeologisch project. Hoe maakt die lessen? Leg hem er hier maar in, met het gras onder. Gas onder. Oké, Heel mooi. zo. Waarom doen jullie dit eigenlijk? We zijn dit huis aan het bouwen omdat we graag willen weten hoe dat vroeger ook gebeurde. We weten niet meer hoe ze dat vroeger gedaan hebben met al die zoden. Dat is al 1000 jaar niet meer gedaan. En ja, het was wel een hele belangrijke bouwmethode. Dus, Want in welke periode werden huizen op deze manier gebouwd? nou, vooral in de vroege middeleeuwen. Dus zeg maar tussen 500 en 1000 na Christus. Oh ja, dat is wel een tijdje geleden, ja. Dat is een hele tijd geleden. En op een gegeven ogenblik was het niet meer nodig of wilden mensen het niet meer. En toen zijn ze andere huizen gaan maken. En is men vergeten hoe dat met die zoden ging. Maar als het is vergeten en het is zo lang geleden, hoe weet jij nou hoe zo'n huis gebouwd moet worden? Ja, nou, we weten van de opgravingen hoe ze er ongeveer uitgezien hebben. Qua formaat en de indeling. Maar hoe ze nou precies dat aanpakten met die zoden, of ze droog moeten zijn of juist niet, dat weten wij in Nederland niet meer. En daarom ben ik naar IJsland gegaan om te kijken hoe ze het daar gedaan hebben. Want daar bouwen ze nog wel met zoden. Dus zo kwam jij erachter hoe je het aan moet pakken als je een zodenhuis Ja, gaat precies. bouwen. Maar misschien een rare vraag. Een huis van gras, is dat niet heel gevaarlijk? Waait dat niet weg of stort het in als het regent? Ja. Hoe zit dat? Dat weten we niet precies. Het materiaal is heel stevig, er zit heel veel klei in, dus als het droogt zijn het net bakstenen. Maar ja, hoe stevig precies, dat weten we niet. Dat is ook Dat afwachten. is de test die we pas. hier aan het doen zijn. En hoe komt dit er nu straks uit te zien? Wat je hier ziet, dat is het begin van de muur. Die wordt 1 meter dik. Wat een dikke. Ja, en die gaat helemaal rond zo. Je ziet daar in de achtergrond ook al wat. Ja. En ja, dat is dus het huis. Nou, die muren die zijn we nu aan het opbouwen. En die worden ongeveer 2 meter hoog. Zo. Zoiets. En ja, dat klinkt dan nog wel een beetje in als het uitdroogt. Maar dat is toch wel een vrij forse muur. En dan? Ga je er een keuken in zetten? Of hoe, Nou, we weten niet precies of dit type gebouw ook echt als woonhuis werd gebruikt. Want ja, we graven de plattegrond op en de muren die zien we wel en de indeling. En we weten van dit type dat het een stal was. Er komt hier een stalgedeelte in met een mestgoot en stalboksen voor het vee. Maar er zit ook een ruimte aan vast en die heeft zijn eigen ingang. En het zou kunnen dat dat een woongedeelte is geweest, maar we weten het niet zeker. Dat is een van de dingen die we bij toekomstige opgravingen moeten zien. En dingen die je niet zeker weet, die laat je ook nu. Dat laten we in het midden. een beetje in het midden, ja. In het voorjaar van 2013, dan is het voor bezoekers toegankelijk. Dan kan iedereen een kijkje komen nemen. Goed om te weten. En je hebt dus nog veel werk wat er verricht moet worden. Ja, nog heel veel werk. We moeten flink stapelen. Nou, Reinoud, doe jij het? Als je eindelijk eens een keer de hand uit de mouwen stekken worst, ze kunnen wel wat hulp broeken, toch? Zeker. Ja, maar ik ga hier vanzelfs ook nog een auto doen. Ja, nou, ik bel je nog even. Doeg! Een shadowhoes is vanzelfs volle sterker als mijn kaartenhoes. Wist je wat het grootste hoes van de wereld is? Nou, dat is vanzelfs de zee. Meer dan 100.000 miljoen visken waaien in de zee. Heerlijke gewone visken. Maar soms vinden mensen iemand die het zo bijzonder is, die moet dan gewoon naar het museum daar. Nou, we zijn hier bij onze preparateur Christian Walen en hij is bezig met het nijmeidje van een hele bijzondere vis. Het is een riemvis en die komt eigenlijk nooit in Nederland voor. En Joert is hij hier met wandelen, dus ik wil eigenlijk eens even weten hoe bijzonder dat eigenlijk wel is. Dus Christian, kan je daar iets over vertellen? Het is heel bijzonder dat hij hier op het strand terechtkomt. Ze komen in alle wereldzeeën wel voor, maar in de diepzee. Oké. 3000 meter diep. Nou, zo diep is het bij onze kusten niet. Dus het is heel bijzonder dat hij hier terecht is gekomen. En dat gebeurt dus eigenlijk nooit in Nederland, of bijna nooit?
Nee, het is misschien de tweede of de derde keer dat zoiets gebeurd is in de hele geschiedenis. Nou, Dus dat is best bijzonder. en die vis die is nou een hele lange vis. Hij is wel zo'n 3 meter hek, me vertellen liggen. Ja, deze was 3,20 meter, maar ze kunnen 10 meter worden. Zo. Het bijzondere is ook dat hij zo dun is. Hij is zo dun als een riem. Daarom heet hij ook riemvis. Hij heeft wel een bepaalde hoogte, 40 centimeter hoog. En die hele vreemde vinnen, zo'n kroontje erop. Vroeger noemden ze hem ook wel haringkoning. Heel bijzonder dat Sto die er aan het naaibijtje wist. En hij heeft nou een hele mooie roze kleur. Is hij eigenlijk in het echt, heeft hij dan zo'n mooie kleur of ziet hij er echt zo uit? Deze kleur zit er een beetje onder. En die kleuropbouw bij deze vis is heel bijzonder. Die gaat in lagen, doorzichtige lagen over elkaar heen. En de eerste laag is roze. Maar als alle lagen erop zitten, dan valt het haast niet meer op. Dan is die heel mooi zilver met bruin en zeewierkleurig en reflecterend op sommige plaatsen. Heel apart. Wauw. Kan je dat vaststellen? Een riem van 10 meter lang, die past wel om 10 spiekerbroek en takkelik. Even wat oors, want CBS Night Jip en OBS de 2 visken uit Grauw krijgen een spiksplinternieuwe squallen. Net elk één, maar ze komen bij elkaar in squallen. Een architect heeft betocht hoe het eruit zien moest en ze zijn dus nu aan het bouwen met die brede squallen. Het is nog net helemaal klaar, maar de band van CBS Night Jip en OBS de 2 visken mochten aan een week al zien hoe het wordt. De architect weer erbij en dus kon ze voortjaren waarom uit die squallen de sa uitzien. Een squallen bouwen, zodat ingewikkeld wezen. Een pimorren en dwarren, wat lokalen en een gong. Maar de architect die de nieuwe brede squallen van Grauw betocht had, wil graag zien laten hoe hij aan het werkjen is. Daarom gaat hij met de band van de 2 visken en met Jip terug het gebouw. Want een architect begint net samen met potlood en papier wat te schetsen, maar denkt eerst heel goed na over de functie van een gebouw. Wat voor mensen komen erin? Hoe moeten die met elkaar omgaan? Zeker een basisschool, dat is een samenleving in het klein. Dat is een mini-samenleving. Jullie zijn eigenlijk zelf een dorp als Grauw of een stad als Grauw. En jullie leren hier ook eigenlijk om burgers te worden zometeen in een samenleving. Dus wij zeiden, die school die moet zijn als een dorp. Met een dorpsplein, zoals hier. En de gangen erlangs, dat zijn straten. En de lokalen eigenlijk als huizen. En daarom is dat dorpsplein ook over de volle hoogte van het gebouw. Er is dus goed nijtocht door alles. Maar een architect moet ook rekening houden met praktische zaken. Liek als deze. Hoeveel wc's komen er in dit gebouw? Ja, het zijn er zo'n, ik schat wel zo'n 35. Kijk, er zit ook een raampje in de wc. En, maar ja, hier komen, dat wordt dicht. Anders wordt het natuurlijk een beetje vervelend. Dan wordt het er komen een schut tussen en er komen deuren voor. Waarom zitten er zo volle ramen in dit gebouw? Wij vinden dat er veel licht binnenkomt. Dat vinden we ook heel belangrijk. Licht is eigenlijk altijd vitamine. Van licht word je altijd vrolijk. Als je in een lokaal staat, dan kun je helemaal door het gebouw heen kijken. Hoeveel klaslokalen zijn er? Ja, in totaal zijn er zo'n 20 klaslokalen. Maar wat een ingewikkeld gedoog is. Waarom net gewoon een paar lokalen en een gong bouwen? Nou, we lopen nu over de bovenweg. En er is ook een benedenweg. En die is van de school. Maar deze is eigenlijk, hier ontmoeten jullie elkaar. Die is eigenlijk van allemaal. Dat bedoel ik. Leuk, maar waarom? Eigenlijk kan de architect niet zoveel toevoegen aan wat leerkrachten al kunnen. Die hebben dat gebouw en mij niet nodig. Die kunnen die les wel overbrengen aan die kinderen. En zijn daar ook goed in. Veel beter dan ik bijvoorbeeld. Zijn daar goed in. Maar hoe die kinderen met elkaar leren, daar kan de architectuur een rol spelen. Maar het belangrijkste oordeel is vanzelfs onder de leerling. Ik vind het leuke kleur ook op de vloer. Grut, maar ook wel mooi. Ik vind dit wel heel mooi. Ik vind ook dat het goed is gedaan. Want je kunt nu veel meer contact maken, ook met de andere kinderen. Dus dat is wel goed. En ook leuk dat je naar buiten kan kijken. Dus zin in deze nieuwe squallen? Ja! Ik ben Joop Misik en ik verander mijn jult. It's a tricky, this little one.
Ik boer het zo makkelijk om in Jilt te komen koeren. Dan zou ik alle dagen op vakantie gaan. Yes, mij. Reinoud. Aliet, wat zou die willen? Reinoud. Hey! Ja, sorry dat ik je nog heel even stoor. Maar ik stie met deze man te praten, met Jan Vonk. En wij hier te roeren hoeveel super boeiende skiers je samen voor het opscheppen leidt. En nou mocht ik even naar Binta, hier in het Iep Hettingaskwallen. En wat is dat te zien? Nou, de opgravingen hier uit de Terpen, hier. En daarbij gereedschap die pakers en beppers in Verline broekta. Aliet, we gaan het volatiert meer. Vlug, heel even, kom. Hier zijn opgravingen en oude werktuigen te zien. Waarom wil je dat ze graag zien laten? Nou, onder bijen dat zij weten van hoe de pakers en beppers vroeger hoe gruwelijke hutwerken hadden en dat het echt zwierwerk was. En waarom is het belangrijk om zien te laten om ben? Het is toch vroeger? Ja, maar je kan het net zonder vroeger, want dat is historie en dat binnen fundamenten waar wij op verder bouwen. En ben je blij met Sjedde hoe is nou als boren? Ja, verschrikkelijke blied, want ja, dat is nog nooit eerder in Europa dien. En het is van zo'n 100, dan weet je hoe je die mensen toen werken en leven. En wij hopen dat squallen hierheen komen en dan op afspraak. En dan zoeken ze hoe in die tijd de mensen leven. Nou Reinoud, dat willen we die toch echt nog heel graag even vertellen. Oort naar je wieken. Doeg! Check, show en ontdek! Bericht het hier. Het is weer Bennenboekenweekend en het thema van dit jaar is Hallo Wereld. Als de voor een tientje als meer om boekenkepers krijgt er een boek vergeefs bij. Het Acropolis Genootschap en de slag om bladzijde 37. En daarbij kist ik een prachtig mooie reis naar een heel veel land winnen. Groep 7 en 8 van basisschool De Bouwstien uit de Westereen ha aan het hakken en aan het zagen west in een elzelsingel. Elzelsingels komen een soort voor in de woorden en moeten goed onderhouden worden. En van die takken kiest voor zelfs een prachtig mooie wandelstokmaatje. Ga je hem op school al dit magazine, het Check magazine, dat is het magazine dat jet bij uw programma. Ik zit er zelf ook in. En in squalk in het keerpje van 10 cent. Inclusief de BTW. En als je nou nice van mij hebt, stuur het dan op naar check@omroepfriesland.nl. Want u wist het hè, hoe meer nice, hoe leuker dat ik het vind. Dit weten we voor deze week. Na je week ben ik er weer en na je week hoop je Jim weer te zien. Dus, ondan, houdo! Oh shit.